les bisous. Et si allez, on y regarde. Nee, quoi. Ja, Bonjour Vincent. Hey Bart, salut. Quel beau temps, hein. Wat een mooi weer. Beetje Christine heeft wel. Eerst Maxime. Maxime? Wat? heel graag. Ik hou alleen. Nee, ik hou van atletiek, maar ik hou niet van. Jouer du piano. Et mon père est très drôle. Tous les jours. Je chante 3 trémies. Attends. Tu joues le football. Beguinage de Bruges, ici dans la partie méridionale du centre historique de Bruges, date de 1245. Il est séparé de la ville par un mur d'anciennes empilées de deux en bicénal bénédictine appris à relève de quelques béguines qui y vivaient encore. Le Beguinage est depuis lors un monastère bénédictin. Aussi un abreuvoir pour les chevaux. Dans la place, il y a une buste de Maurice Sabre. Il y a le philosophe de... Il va essayer de faire d'autres choses aussi. Een Coldplay. Isa, wat is dat? Hoe noem je dat? Een kalesh. Een kalesh. Een koets? Een koets. Een paarden. Ja. Nettoyer. Couleur. Rood. Dernier. Dernier. R. Ring. Ring. G dus. Garçon. Garçon. Namur. Namur. R. Rijden. Rijden, ja. Wat is En rijden. Rijden. Tegenovergestelde van oud. Tegenovergestelde van oud. Jong. Ah, nouveau. Goed. Lekker, lekker, lekker. Ik zit aan het filmen. Stéphane, tu filmes en monte ou tu viens manger? Voilà. Voilà, Catal. Qui donne sa feuille? Non. Je donne de son. Ah ouais. Hervé, zeg eens, heb je goed gegeten? Ja, het was lekker. Ja, het was lekker.
C'était bon ça. Colin, jij hebt dus buitenlandse toeristen moeten interviewen. Ja, ik heb een Japanese toerist interviewen. Wat denkt hij over België? Hij denkt, ze denkt, de Belgische zijn moe, veel moe en minder rijk dan de Japanese. Japanners. Victorine, je hebt buitenlandse toeristen moeten interviewen. Japanese, Amerikaan, Italianen, Spanjaard, Chinees. Wat denken ze over België, Lea? Ze vinden we eten veel frieten en we drinken veel bier. April, met wie heb je gepraat? Met de Fransen en ze vinden de Belgen zegt de slechte mopjes en voilà. Mondine en Lucie, met wie hebben jullie gepraat? We hebben Fransen ontmoeten. Ze denken dat meisjes mooi zijn. In België? Ja. In België ze eten veel frietjes. En chocolade. En ze drinken bier. Veel bier. Veel bier. Sandrine, heb je buitenlandse toeristen ontmoet? Ja, ze denkt ze heeft hele mooi gebouwen en ze wil terugkomen. Uit welk land kwamen ze? Amerika, Angleterre, Engeland en Argentinië. Argentinië. Arno, heb je buitenlandse toeristen ontmoet? Ja, ik heb ontmoet Duitsers en Rus. Hij zegt ze zegt dat België gastvrijden en hij vindt dat de frietjes is goed en goed chocolade. Ik heb met hen gesproken en ze zeggen dat er zijn heel goede chocolademakers. Nou, wat denk je van deze activiteit? Het was geen probleem om te interviewen de persoon en het is geen probleem. Het is een leuke manier om te ontmoeten onze pennenvriend. Ik was een beetje bang om ze te storen. Pauline, denk je dat de Vlamingen goed Frans spreken? Ja, maar hebben ze moeilijk met le, la en le. Sandrine, wat denk je van deze uitwisseling? Ik denk het is een goed project. Het is heel interessant. We leren veel en mijn penvriendin is heel sympathiek.
Hugo, zeg, hoe vond je de beklimming van het Belfort? Ik vond dat vermoeiend. Hey meisjes, is dat de moeite waard? Ja. Ja. Uitzicht is heel mooi. Hey Laura, hoe vond je de beklimming van het Belfort? Er is te veel treden. Het beklimmen van het Belfort, wat? Dat was te veel vermoeiend. Ja, maar het is de moeite waard. Mevrouw Sevrin, zeg eens, hebt u pijn aan uw benen? Absoluut niet. Meneer Chenu, hoe vond u het Belfort? Sorry, ik ben een beetje doof. En de klokken luiden. En de klokken luiden. Ding dang dong. Ding dang dong. En zo mocht je. Ja, oui. Ja, oui. Jeanne, zeg eens, wat denk je van deze activiteit? Ik vind het heel leuk, omdat we allemaal samen zijn en kunnen we allemaal samen zingen. En dus ja, het is heel tof om te doen. 16 jaar, Ik woon in Malone. Mijn hobby's zijn ik speel voetbal en ik ben in een muziekschool in Lustin. Ik speel piano
Bonjour, je m'appelle Tilke, j'ai 15 ans et j'habite à Seyssel et moi je joue du golf. C'est utilisant parce qu'on apprend beaucoup de langues. Ik wil inderdaad een taal van 5 jongens lezen om mij beter te Dus de uiterste gaan naar de Adieu notre familie. En de zatlaat zich hier in de tuin op de schommel. Dat is een landbouwer. En Dat is super. Donc hij tikt op de schouder op de chauffeur. Foto van je op en de blondje begint opnieuw. Dat is de kriek van mijn Toyota, kom uit ook van Japan. De politieagent 30 km/h. Plots de vrouw zegt, ik wil scheiden. De man entournipt en rijdt sneller tot 130 km/h. De vrouw zegt, ik heb een affaire met je beste vriend. De man antwoordt, zijn aan een rode licht. Oké? Het blondje zegt, maar meneer, ik ben bevriend, ik moet u weten. En geeft een pistool. Oké? Men zit op de ontbijttafel en wanneer zijn vrouw... Ja, meneer Gerard, is dat een nieuwsspel? Nee, ik weet niet wat er gebeurd is. Ik denk dat een van onze leerlingen een heel goed mopje heeft verteld en blijkbaar was dat het resultaat. Hopelijk zal hij overleven. Bedankt. Graag gedaan. Wat heb je gisteravond gedaan? We hebben een vuurkamp gemaakt en marshmallow gegeten. En jij, Nathalie? Ik heb mijn vriend zien skateboarden, maar ik heb niet nog moeten doen omdat ik gekwetst ben. Dag Simon en Bruce, wat denken jullie van de uitwisseling? Je pense de uitwisseling c'est bien pour mon français et pour des nouveaux contacts avec des jeunes de Wallonie. Oui, c'est très bien pour le français et pour le néerlandais et je pense que c'est très chouette. Est-ce que tu préfères apprendre en classe ou dans l'échange? Dans l'échange. Ja, oui. Wat denken jullie van de uitwisseling? C'est très chouette et c'est un bon exercice pour parler français. C'est très chouette. C'est une bonne idée pour parler le français avec les gens qui parlent le français. Okay. Et est-ce que vous préférez apprendre en classe ou faire un échange pour plus parler? Je préfère l'échange parce que c'est chouette pour rassembler les gens. Yeah. C'est la même pour moi. Je préfère l'échange. Okay. Français.
mogen stemmen op welke opwarming we herhalen. On va d'abord s'échauffer et on va faire un vote. Un vote pour le zegt tegen de benzinepomp, gooi maar vol. Er was een koppeltje van 60 jaar oud en ze vierden hun zilveren bruiloft. Op het feest verscheen opeens uit het niets een fée. Vas-y. Pendant la fête, une fée a parlé. Tout à coup, une fée se montrait. De fee. Er komt een lichtflits. Ja, een éclair. Het oud vrouwtje had haar handen vol vliegtickets. Madame. En après, parce que j'ai couru sur une drogue, c'est rien. Is dat?